zakt er al. En dit is al zakken. En dan ben je nog een 10 minuten. En toch zakken de vlier al. Dus er gebeurt wel wat. In Burgum wordt er die geen eerste marathon op natuurijs houden. Daarvoor is de groen rondom de ijsbaan door een protte rijnwetten wat te vallen is net geschikt. Wol is het plan de baan te openen voor de leden. Ik ga de kantjes een beetje los zagen, omdat we nou de ijsvlier zakje laten, het wetten eronder bij. En als het ijs één keer op een vlier leidt, dan kunnen we het ophezen met de jarretank. En dan wordt het dikker maken. De man bent er ook bezig en we hopen dat er juni iepen kennen. En als het juni net lukt, dat er dan toch mooi iepen is. Maar dat is dan in principe eerst van de leden. Want hoe het bij de marathon komt, dat wordt nog wel spannend. Ja, dan moesten we minimaal 3 centimeter hebben. Dat hebben ze vanmorgen zelf meten, dus net door de KNSB nog, maar zelf. Maar dat is wel een goed begin, maar die marathon is er eerst nog geen sprake van.